Want dat is het namelijk het nieuwe motto van de Zwamer Hopvlokkers. Vuur gewoon los. Dat zou ze niet altijd zeggen en niet altijd zien of denken. Maar Ron Dingelstad die heeft ons geweldig opgezadeld met een, ja, toch een quest. Wat we gewoon invullen dit jaar. Vuur gaan los. Maar we doen dat niet alleen. We doen dat met allemaal met u samen. Maar voordat het zover is, want ik vind eigenlijk dat het vanavond in het teken steekt van de nieuwe Mulder, willen we toch hier in de traditie laten zien dat in Zwamer ook de vastlovigheid beginnen. Ik heb al vandaag een paar keer mogen passen, of er nog pas, maar het is wel zo dat we de stegen opzetten om dan met symbolisch te zeggen, de vastlovigheid voor de Hopvlokkers in ieder geval van start, maar voordat het zover is en dat dadelijk die Zwamermeulen weer in gang werd gezet met de nieuwe Mulder, dan is het pas echt begonnen. Daar gaan we van. Vuur los! Aardjes. Tip 9. Vanaf de kermis, vanaf Zwamerkermis, draait er alvast de lovesmuziek. Ik hoor nog niet. Dat zeg ik wel gewoon. En de laatste tip, voordat we hem dadelijk goed gaan roepen. Van Veugel, en dan met name van bepaalde roofvogel. En ook van KVW wint er van alles af. Leef mensen, in dit Muldershoes is er geen onbekende en er voelt er zich zeker thuis. Hij gaat vlug door het vuur. Gaat er maar een schoot verstaan, gang er goed los. Hier is vlug Mulder Tuur! Hoe kunnen we zeker losgaan met Mulder Tuur? En ja, heel even voordat we die helemaal aankleden en helemaal compleet bus, wil ik even in het woord geven wie de eerste reactie is. Ja, geweldig. Een paar uurtjes geleden stond ik nog op het friedhof. Daar heb ik niet gewoon met een vloesje achter moeten laten. Maar ik denk dat ze... Ja, dat krijg ik direct. Goed, ik zou zeggen, we maken er nog zo'n feestje van. Ik heb wel een ogenaam woord te maken, dat ik nog voorgänger. Maar dat jij het helemaal goed komt. Veel gaan los. Ziek. Veel gaan los. We gaan het eerst eens helemaal compleet maken. Want ja, zonder scepter, bussen en zonder meulensteen, bussen geen volwaardige mulder. Dat gaan we eerst even afhandelen. En dan komt de rest vanzelf goed. John, en denk het woord. Tuur, ik geef die scepter. Bunder zuinig op, want er zijn al verschillende vuurgangers die hebben dat ding toch kapot gekregen. Van de laatste, nou, maar dan moeten we verder nemen, maar hij is er weg met. Alsjeblieft. Kan ze weer met het buffet houden? En dan gaan we even kijken of we alles in de goede volgorde gaan doen. Gaan we eerst het Muldershoes openen, ik denk het wel. Hangen we holen we de zak ervan af en dan werd de plevuus voor de komende maandje het Muldershoes. En dan kunnen we ook leegmaken langs een randje. Ja. Oh. En dan hink wel waterglas. Zoals alles in de plevuus. Of in de Muldershoes.
En dan gaan we nu. Dan ga ik even naar onze vast kijken. Wat is wijsheid? Gaan we eerst het vastelavond in shit of gaan we eerst de meulen aanzwingelen? Eerst de meulen aanzwingelen en dan hebben we ook leeg. En dan zien we wel hoe we eerst zitten. De meulen, het symbool van de zware vastelavond, die gaat weer draaien. En dat betekent dat ook de zware vastelavond nog altijd goed in leven is. Aankomende zaterdag, de liedjesavond, het eerste evenement. Wim heeft de samen slager leren. Maar eerst de meulen, die moet draaien. We gaan het toch proberen. De mulder hing al op je showers. 11 saluutshirt op de vastelavond. Echt geïnteresseerd, duur mooi. Even van die kamerij die hier hebben. Want de moest als eerste. Dit tegenwoordig de zware kanon forceert de grond los vanavond. Dat wordt vanwege de richtlijnen. En ik zou zeggen, vervoeg ik even wie zong. En dan ligt hij er goed mee en dan is hij werken. Ik ga nu te weg. We zitten dus niet vaak te steken. Ja!